De zorgen over de toekomst van de Zeeuwse industrie vinden gehoor bij Haagse politici. Dus wat u betreft? Ja, moet gewoon het kabinet hier met euro's op de proppen komen. En echt laten zien van we gaan voor die Nederlandse industrie. En we gaan dus ook voor die Zeeuwse industrie. Maar wat zijn die mooie woorden waard? En verder in deze uitzending. Komt het nog goed met de Zeeuwse kreeft? En Veren heeft zijn sterkabinet terug. Goedenavond. De Zeeuwse industrie zucht onder hoge energieprijzen, een vol stroomnet en tal van ingewikkelde regels. Als daar niet snel wat aan gebeurt, zouden bedrijven kopje onder kunnen gaan of vertrekken naar het buitenland. En dus trok de Zeeuwse politiek en het bedrijfsleven vandaag naar Den Haag met een brandbrief. Een delegatie uit Zeeland van bedrijfsleven en politiek eensgezind in de Tweede Kamer in Den Haag. Met bij zich een felle brandbrief. Bij iedereen staat wel voorop dat het behoud van de industrie ook belangrijk is. Banen staan op het spel, economische toegevoegde waarde staat op het spel, maar ook mede welvaart in Zeeland. Het belang van de industrie voor Zeeland is enorm. Qua werkgelegenheid gaat het over bijna 100.000 banen, direct en indirect. En wij kunnen ons niet voorstellen dat die zouden verdwijnen. Staat dat op het spel? Nou ja, er is voldoende aan de hand. De industrie van vandaag moet overleven. En op dit moment zien we te hoge energieprijzen in vergelijking met het buitenland en die moeten naar beneden. Maakt u zich zorgen? We maken ons zeker zorgen, anders zouden we hier vandaag niet zijn. De problemen van de industrie stapelen zich dus op. Een tekort aan stroom stokt economische ontwikkeling en de hoge energiekosten komen daar nog eens bovenop. De boodschap uit Zeeland is helder. Politiek Den Haag, pak de problemen aan. Helemaal naar Den Haag komen, waarom die brieven overhandigen hier persoonlijk? De Kamerleden hebben vandaag een debat over de industrie. Dan is het goed om die Kamerleden juist vlak voor zo'n debat nog alle informatie mee te geven. Zodat zij dat weer mee kunnen nemen in het debat. Komt de boodschap een beetje over? Heel helder. Dat kiest voor onze industrie. Zorgt dat de energiekosten laag zijn. Maar de SGP zal zich hier echt stevig voor inzetten. Dat hebben we alle jaren gedaan. Maar zeker op dit moment komt er nu op aan. Hey, gaat u zich daar ook hard voor maken? Ja, daar ben ik me aan te hard voor maken. Vanmiddag hebben we een debat met de minister van Klimaat en Groene Groei, ook over de industrie. Zorg dat je er een gelijk speelveld krijgt. Dat je in Nederland dezelfde kansen hebt als ook in België en als ook in Duitsland. Dus wat u betreft? Moet gewoon het kabinet hier met euro's op de proppen komen. Gaat u de minister overtuigen? Ik hoop het wel. Ik doe mijn best. En in Den Haag is verslaggever Ilja Tuning. Ilja, duidelijke taal vanuit Zeeland, maar wordt die boodschap wel gehoord daar bij jou? Ja, toch wel. Je hoorde deze Kamerleden, maar er waren ook Kamerleden van NSC en PvdA GroenLinks. Ook grote partijen die dit steunen. Dus ja, het wordt hier toch wel breed gedeeld, deze oproep. En ja, Zeeland staat ook niet alleen, want een maand geleden kwam ook Rotterdam met dezelfde noodkreet. En juist deze week blijkt dat 2 bedrijven in de Rotterdamse haven de deuren vanwege deze problemen gaan sluiten. En dat komt hier ook hard aan. Dus ja, de urgentie wordt hier toch wel echt wel gevoeld. Ja, urgentie wel, maar geen woorden, maar daden zou je haast zeggen. Hoe zit het daarmee? Ja, dat is een ander verhaal, want er is heel erg veel geld nodig voor die lagere energieprijzen, voor dat betere stroomnet, voor groene projecten. Dat loopt in de miljarden. En vind dat maar eens hier in Den Haag, want er liggen ook allerlei andere grote kwesties op tafel die veel geld nodig hebben. De verlaging van de BTW op sport en cultuur bijvoorbeeld. De gemeenten die heel veel extra geld nodig hebben. Defensie, noem het op. Allemaal grote kwesties waar de coalitiepartijen hier over ruzien. En daar komt dit dan ook nog eens bij. Dus ja, het belang van de industrie, de noodkreet wordt wel gehoord. De urgentie wordt gevoeld. Maar het geld is er voorlopig nog niet. Verslaggever Ilja Tuning vanuit Den Haag, dankjewel. Minister Hermans van Klimaat begrijpt dat Zeeland wil dat er haast gemaakt wordt met het besluit over de bouw van de kerncentrales. Maar ze laat weten dat ze alle haast maakt die ze kan maken. Volgens de minister gaat het om een proces dat zorgvuldig moet gebeuren en stap voor stap. Volgens Hermans gaat het anders juist alleen maar langer duren. Ik wist niet dat je met 1 apparaatje gewoon allemaal fabrieken kon besturen.
Er gaat een wereld open voor 900 Zeeuws-Vlaamse scholieren deze week in het Industrieel Museum in Sas van Gent. Daar leren ze van alles over werken in de techniek. Je hoort kwartjes vallen, zeg ik wel eens. Dat ze denken, oh, ik dacht dat je als je werkt in de techniek dat je vieze handen krijgt. Maar er zijn heel veel andere aspecten in de techniek. Die link wordt vaak niet gelegd, dus wij proberen hen daarbij te helpen. En dat is nodig, want er is nog een flink tekort aan technisch geschoold personeel in Zeeland. Eerst zou ik daar niet voor kiezen, zeg maar het is nu wel een beetje meer opgebouwd, zeg maar. Ja. Dat ik het wel liever zou doen. Nu dat ik dit heb gezien, vind ik het wel veel meer interessant en zou ik het misschien wel willen doen. Misschien. Wat zijn je andere opties nog? Ja, misschien. Ik heb nu iets in mijn hoofd, bijvoorbeeld advocaat. Gewoon in die richting gaan. En ja, voor de rest weet ik niet zoveel. Gelukkig heeft hij nog even de tijd om daarover na te denken. De Zeeuwse kreeftenvissers gaan een onzeker jaar tegemoet. Ze hopen vanaf volgende week meer en gezondere kreeften op te vissen dan in het rampseizoen van vorig jaar. Maar de eerste voortekenen zijn nog niet best. Vorig jaar was dramatisch voor de kreeftenvissers. Veel sterfte en weinig kreeften kwamen uit de Oosterschelde. Het seizoen van 2025 wordt volgende week geopend. De voorbereidingen hebben de vissers al mogen treffen, maar het enthousiasme is beperkt. Vorige week was het gewoon schrikbarend stil op het water. De temperatuur is natuurlijk nog heel koud, dus de kreeften gaan nog niet lopen. Ik denk ook dat heel veel vissers zoiets hebben van ja, het is nog koud, we gaan er eerst eens even afwachten. En als het wat beter weer wordt, dan gaan we wat lijnen zetten. Maar de verwachting is ook dat er wellicht heel weinig te vissen valt. De beelden maakten vorig jaar veel indruk. Veel verzwakte en dode kreeften kwamen uit de Zeeuwse wateren. De oorzaak is nog steeds onbekend. Inmiddels is er een onderzoek begonnen waar 1,1 miljoen euro voor uit is getrokken. Dat is een heel belangrijk onderzoek, want zonder zo'n onderzoek weet je eigenlijk niet hoe je de toekomst tegemoet moet zien. Blijkt nu dat het iets is wat overgaat, een virus, wat ze dit jaar niet meer hebben. Dan zijn er heel veel kreeften gestorven in het afgelopen jaar. Maar dan kun je bijvoorbeeld de toekomst ingaan van we zetten daar kreeften uit vanuit de hatchery en bouwen zo weer een nieuwe populatie op. In Zeeland zijn tientallen kreeftenvissers actief. In veel gevallen is de kreeftenvisserij niet hun hoofdinkomen. Maar het is voor hen wel belangrijk dat er een goede toekomst is voor Oosterscheldekreeft. En daarom is de sector bezig met een paar ideeën. Ja, je moet wel. We kijken daarnaast ook van, is het mogelijk om de stekken waarop we vissen, om die op een andere manier in te delen met vaste vakken. Of verbetering van de grond waarop die kreeften zich bevinden. Om de habitat te verbeteren door bijvoorbeeld rioolpijpen te leggen of stenen te storten waar ze in kunnen wegkruipen. Om ook als je dan hatchery kreeftjes uit gaat zetten, om die te zorgen dat die kunnen overleven. Zo'n hatchery is een soort kraamkamer. Voor oesters bestaat die al in Ierseke. En voor kreeften hebben ze hatcheries in Engeland. Kleine kreeftjes groeien eerst op in een beschermde omgeving. En als ze iets groter zijn, en dus een grotere kans hebben om in het wild te overleven, worden ze weer losgelaten in de natuur, waar ze uitgroeien tot volwassen dieren. Maar het duurt nog wel even voordat het in Zeeland kan. Dat kost tijd en onderzoek en ook best wel heel veel centjes. Dus ja, dat gaat nog wel even duren. En voor de korte termijn om snelle oplossing voor die kreeftenvissers die op dit moment geen boterham kunnen verdienen aan de visserij, is dat een hard gelach. Het kreeftenseizoen start officieel volgende week donderdag. Minder beveiligers, receptiemedewerkers en schoonmakers. Het aantal facilitaire banen in Zeeland is de afgelopen jaren gedaald. En volgens uitkeringsinstantie UWV komt dat doordat meer mensen sinds de coronapandemie thuiswerken. Vorig jaar waren er ruim 2000 facilitaire banen in onze regio, bijna 90 minder dan voor corona. Zeeland heeft vandaag samen met alle andere provincies officieel hun beklag gedaan bij minister Keizer over haar voorstel om de voorrang voor statushouders op een huurwoning af te schaffen. Volgens de provincies lost het voorstel niets op en moeten er vooral meer huizen gebouwd worden. Ze verzoeken de minister om haar plan weer in te trekken. Een bijzonder project in Veren dan. Een net gerestaureerde antieke kast wordt daar voorzien van allerlei kleine microfoontjes om te luisteren hoe het hout reageert op temperatuurswisselingen.
Maar ja, dat kan natuurlijk alleen als die kast in elkaar is gezet. Na een jaar werk en 300 uur aan restauratie is een bijzonder sterk kabinet terug in Museum Veren. Hiermee is schade hersteld die aan de eeuwenoude kast was ontstaan. Er moest tijdens de restauratie een hoop gebeuren. Constructief waren de deuren gespleten, dus er was veel krimpschade van het hout. En die constructie zorgde ervoor dat dat mooie inlegwerk van Fineren, dat gebarsten was en dat er spleten te zien waren. En dat moest dus allemaal worden hersteld. Waar alle uren in zijn gegaan is het priegelende inlegwerk waar soms fineerstukjes van een vierkante millimeter aan te pas kwamen. Hoe is het dan om zo'n product weer af te leveren in de wetenschap dat mensen dit weer kunnen gaan bezichtigen? Dit is de kers op de taart natuurlijk. Hier werk je naartoe. En tijdens die 300 uur wens je al wel vaker dat het al voorbij is. Maar met dit in het vooruitzicht is het allemaal heel goed te doen. En nu de kast in elkaar zit, kan het onderzoek beginnen. Vanuit de rest van het land wordt het met interesse gevolgd, want veel musea maken gebruik van allerlei dure klimaatbeheersingsapparatuur. En misschien komen ze er dankzij dit onderzoek achter dat dat anders kan. Er was vandaag veel zon, opnieuw ook hoge temperaturen voor de tijd van het jaar en bovendien maar weinig wind. Morgen zon en sluierbewolking. Het blijft dan droog. Opnieuw uitzonderlijk warm met temperaturen tussen de 19 en de 22 graden. In het weekend volgt dan meer bewolking en regen. En na het weekend gaat ook de temperatuur verder naar beneden toe. Online komen we vandaag nog even terug op de vondst van die wurgslang achter de koelkast bij mensen in Vlissingen. Want het is zeker niet de eerste keer dat er een vreemd dier op een nog vreemdere plek opdook. Of het nou ging om een stier in een vijver, een spin tussen de bananen of een zeehond in een hotelkamer. Al die verhalen vind je online in onze app en op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een heel mooie donderdagavond.